heet Matrizo 21 en hier op Line & Building dit jaar stellen we naast onze architecturale verlichting ook een volledige nieuwe lijn decoratieve verlichting voor. Onder andere van bekendere Belgische designers zoals Hans Verstuijft. Hij is de persoon die voor Matrizo deze armaturen gemaakt heeft. We werken hier met een mooi ledspotje, als in het goud, in het zwart. Een heel fijn leeslampje, ook als tafellampje, met onder andere een contragewicht, een panelversie en een leeslampje aan de muur. Het is zo dat wij deze producten pas hebben voorgesteld, zijn nog prototypes en de bedoeling is dat dit in productie zal gaan in het najaar. En dan onze klanten zeer enthousiast hebben gereageerd op deze nieuwe zaken. Dit zijn onze andere nieuwigheden, het decoratieve gedeelte van onze designer Luc Ramal. Dat is een persoon die al heel veel heeft getekend voor verschillende collecties. In dit geval werken we hier met aluminium, zwart en wit. Ze werken hier in kleur met oxide, maar ook het kwarts gebeuren, als plafonnier, als vendel. En onze klanten hebben inderdaad heel enthousiast gereageerd op dit artikel.